Maar nog 4 dagen te gaan krijg ik het decor van Dokkum hield dit meer vorm. Na het werkje leidt de ijsvlier op de ziel erin en kunnen de eerste streken hastzet worden. Maar dit betekent ik dat het gewone leven in Dokkum te krijgen had met uitdagende hindernissen. Dit hele weekend is het feest in Dokkum en dat betekent een lekker drankje in de zinnen, maar dat betekent ook een heel soort s'morgens en daar moet wat maar dienen worden. Dit is een gewoon oude... Ja, ik kan het aanpakken, ja? Ze zijn nou nog leeg. Net zo zwoeien. Meestal pakken we even 12 in je trouw en in je loeken. Oh, wacht, dan zal ik nog even 12 pakken. Maar ik ze er al pakken, steeds het pakst? Ja, prima. Oké, ja. Vooral je nog net het zwoeien werk doen leren. Hè? Dus op alle locaties zetten we wat van deze containers, deze evenementenlocaties. En door de stad heen, want de prullenbak zit natuurlijk echt samen vol. Hè? Met 24.000 mensen verwachtjes. Zet hier even deel en dan zuidelen die mensen van de horeca, die zuidelen zelf wel uit door het terrein heen. Ja, ik zou vregen, je weet de wedstrijd zet worden met de meeste afval ja, komt, maar dat doet de horeca precies, dus. dan zal ik nog op het pad en zo komen. En daar gaan ze meestal die prullenbakken bij te staan. He, want hoef je net midden in het publiek te zetten, maar dan komt er niet in bij. Nee. En dan gaan ze er maar gooien en als ze gooien in het water of weet ik wat. Dus je moet een beetje bij de horeca in de buurt staan. En heb je enig idee hoeveel kilo 's morgens als er uiteindelijk na zo'n weekend verwachten worden? Oeh, nou dat rent in de ton. Ja, maar het is vaak lichtgoed. Het is plastic goed en plastic bekertjes en blikjes en dat soort spul. Dus het is wel een heel grote spul, maar het is net een heel grote kilo's. En heb je nou naar uitzien naar dit weekend? Eigenlijk wel, ja. Eigenlijk zoek ik er naar uit en eigenlijk zoek ik er ook wel een beetje tjenom. Want ik denk, hoe komt het al hier? Hè? En eerst maar een beetje mooi waar en af en toe in de macht. Maar als dat nou het valt het net niks aan en gaat het al goed. Het is natuurlijk een feestweekend, iedereen geniet. Kun je ook nog een beetje genieten? dit Ja, weekend? soms wel. Als het een beetje mij zit, hebben we de jongens wel eens een beetje vrij. En dan kunnen we nog even naar de muziek daar. Maar we zijn wel altijd bereikbaar. Hè? We staan wel op een lijst van, tenminste ik dan, omdat ik de medewerker evenement ben. Dan staan we wel op een lijst dat ze die nodig gaan, dan kunnen ze die bellen. Maar ik probeer die wel even wat van het feest gedruis mee te maken. Hè? En de koninklijke familie zijn, neem ik op. Koninklijke familie zijn, ja. Ik had ze van de week ook al zien met het Koningsdijk-concert. Dan mocht ik even heen. Dus dan ga ik zeker wel even zien. Maar nog net helemaal heel voeske. Nee, dat mag nemen. Je hebt in ieder geval de kleur wel om. We hadden kleur wel om. Ik wil even een selfie maken met Maxima, maar dat mocht niet van de RVD. Misschien Mandy. Misschien Mandy. Zelfs zien. De grote vraag is, hoe druk wordt het mandje? Het zal hopelijk heel druk worden. We verwachten, we rijden nu sta op zo'n 20.000 tot 24.000 mensen. Daar zijn nu alle plannen daar op tarret. En we hopen echt dat die mensen naar Dokkum komen. Richting Manje wordt de stad eigenlijk oernam, liep het wel. Bij gewoon inwoners van de stad is het gevoel, we zijn geen baas meer in eigen stad. Begrijp je jou dat? Zoend Apeldoorn is er wat veroren in de tarriering en in de viering van Koningsdag. Dat maakt het echt dat wij zo nou en dan echt wel echt plan maken moesten die het voor een stad als Dokkum best wel impact hebben. Dus we hebben absoluut begrip voor de impact die het had en ook de gevoelens die sommige mensen daar oer hebben. Het kost het vanzelf heel wat, zo'n organisatie, 3 miljoen. Waar zitten al die kosten? Waarom moet het zo duur? Het meeste geld gaat op naar het programma. Dus dat is het programma dat we zien laten waar we Dokkum en de regio Noord-Oost-Friesland mee op de kaart zetten willen. Tegelijk had veiligheid er gewoon een soort om te hakken. Er staan een hele soort polities op de route om de 10 Om de 50 meter? Om de 10 tot 20 meter zullen een politieman of vrouw staan. Dan ben je een heel soort verhalen dit gaan in de stad. Er is juist het verhaal dat er nepagenten de route meidje die bij mensen onbellen en dan zeggen ze van jouw auto staat net op een goede plak, maak ik de kaai van jouw auto. Dat is absoluut net onder water. Er is ook een verhaal dat de gemeente brieven versturen zou om mensen om net voor de route te staan of de route aan te plakken. Uit veiligers zou er dan bij instaan. Het is echt net weer dat de gemeente mensen verzacht had om de gezien te schilderen. Oor het nekkig verhaal is dat er mensen een dak beschikbaar stellen moesten voor snipers, voor sluipschutters.
Ja, die komen er echt net. De politie zal net sluipschutters, snipers op daken lezen. Een oorverhaal wat in de horeca gaat, is dat je hem de hele zaak droeg lezen willen. Wat langer gaat is dat de winkels of de horeca het hele weekend dicht moesten. Dat is echt alle jaar net weer. Er is net sprake van een droeglissing. Dus de mensen mij gewoon hier in Dokkum feest vieren, zoals ze normaal gesproken Koningsdag ook vieren. Goedemorgen. Lisa, du bist van de buurtzorg, Ja, klopt. maar je moet op de fiets. Klopt. Ja, dat doe je normaal volgens mij net. Nee, meestal ben je in de auto, maar ja, je weet het is bijna Koningsdag en de dagen ervoor is het hartstikke druk in Dokkum. We staan hier nu aan de Stroobosserweg. Ja. En dat is echt de wei on de route waar de koning Manje Del komt. En daar had je hem echt een cliënt zitten. Klopt, meneer Blom. Ja, best een uitdaging echt om dan nog bij hem te komen. Klopt, was als mij. Begint denk ik bij meneer Blomchen. Ja. Want normaal in de auto had je hem denk ik al je spul mee. Dat moet nou dus alleen nog in die fietstas. Klopt, de handskontje zit in de fietstas en we gaan gewoon een tas nog maar eens mee. Nou, we zullen eens even zien hoe het met meneer Blom is. Ja. Goedemorgen, meneer Blom. Nou, goeiemorgen. Wij zijn er. Ja, dat zie ik. Goeie. Goedemorgen. Ik ben Isa. Ik ben Jan Blom. Ik kom Lisa. Ja, Dat is ook Lisa. klopt. Ik kom Lisa even helpen, Joert. En dan doe ze me er zo omheen. En dan omheen. Die erbij in. En dan loopt ze me zo. Zo. En dan Keurig. volgens mij altijd goed is. Nou, Isa. Ja. Tje, dit liet ik dan maar wel onder professionals hoor. Maar ik ga helpen, kind. Meneer Blom, u woont aan de Stroobosserweg. En de koning zal hier maandag ook langs uw huis gaan. Ja. Hoe bijzonder is dat? Natuurlijk wel heel bijzonder dat je toevallig hier woont. En hij begint op het hoekje. Dan stapt hij uit de bus. En dan komt hij meteen hier langs. Ik denk dat ik hier ga kijken. Nou, meneer Blom, we zijn nu klaar. Mooi, Een fijne dag. dankjewel. En ik zie u maandag niet. Maar ik wens u wel een heel fijn Koningsweekend toe. Nou, dat wie hem je dan. Hoe ziet die Koningsdag er eigenlijk uit? Nou, wij moeten zelf werken op Koningsdag. Wij zijn natuurlijk wel heel enthousiast dat Dokkum op de kaart wordt zetten. Maar ja, wij zijn vooral bezig met het praktische. Hoe gaan wij goed langs de routes? Hoe krijgen de meesten zwaar? De handschoen kennen dan denk ik uit. Ja. Want we zijn klaar. Haak het een beetje goed in, wie ik een beetje een goede hulp. Ja, voor de eerste keer. Dit weer geweldig. Nou, gelukkig. Mooi. Nou, dan gaan we weer die kant op. Nou, bedankt Isa. Mooi, ja, Joe, echt bedankt. Dit wie de kroon op Dokkum van Joert. Morgen ben we er weer. En dan zie je weer het wetter op, want wat is het decor van Admiraliteitsstad Dokkum zonder de skippen? En de laatste win dit keer ik weer voor uw eigen koning, Bouke Koning. 22 april, dit wordt het om, hè? Waar zoen er nog meer jeetje wijs? Heb ik maar zin. Nou, ik geloof dat ik ze wel voel, hè? 22 april, binnen nog volle meer jeetje. Waar is toe? Hoezo? En waar is dit? En dan is dit. Af. Friso, hast wat zin hoor? Hast er wat zin hoor, mandje? Ja? En Willem? Hast du er wat zin hoor? Wat een feestbeest, hè? Nou, Lex had helemaal over feest. Hé Lex? Hé Lex? En dan zitten we. Pieper de piep. Pieper de piep. Ik zit er al wel aardig letten, dus ik maak die kant op en we hadden op mijn quiz. De groeten, hè?